Ja, heel erg, ja. Ja. Je weet niet wat er gebeurd is. Het is natuurlijk dramatisch. Ik ben wel verschrikkelijk geschrokken natuurlijk. Ik denk dat iedereen geschrokken is daarvan. De brandweer heeft lange tijd naar de auto gezocht die rond 7:30 gisteravond onder water verdween. De schipper van de veerpont zag het vanaf de Brabantse kant bij Vierlingsbeek gebeuren en belde 112. In die auto zaten 3 mensen, een gezin, een vader, een moeder en een zoon, waarvan verschrikkelijk genoeg de moeder is overleden. De politie vermoedt dat de moeder achter het stuur zat. Mogelijk was het slechte weer een oorzaak. We wonen hier 45 jaar. Zolang we hier wonen is het 2 keer voorgekomen dat er een auto erin gereden is. En een keer een auto, zelfs, die had niet gezien dat het was regenachtig, net als gisteren ook. Regenachtig en dan blinkt het water en de weg blinkt ook. Maar hier heb ik begrepen dat hij gewoon van de wal afgereden is. En de mensen waren bekend, want die komen van Vierlingsbeek. Dus, Hoe is het mogelijk? Want in mijn idee is de dijk hoog en staat de stopstreep vrij hoog op de dijk voordat je naar beneden gaat naar het pont. Dus ja, als je bekend bent, weet je dat het water daar een keer begint. Van klein kind af aan kom ik al op de pont en over de pont. Ja. Is dat zo gevaarlijk hier dan? Nee. In mijn ogen niet, maar ja, je weet niet wat er gebeurd is. Of iemand niet goed is geworden of dat de auto mankement heeft gehad. We hebben onze hoop gevestigd op de gesprekken met de andere inzittenden, de vader en de zoon. Die hebben nog niet kunnen plaatsvinden. U kunt zich voorstellen dat zij een hoop aan hun hoofd hebben op dit moment. Maar we hopen op korte termijn met hun in gesprek te gaan om te achterhalen van wat is er gisteren bij die Maas in Bergen gebeurd.